Goedemorgen, dames en heren, op deze zaterdag 16 oktober op het Hippies Centrum in Exlo. Welkom ook voor alle mensen die hier in Exlo aanwezig zijn en natuurlijk voor iedereen die via de livestream op het beeldscherm meekijkt. Het is een spannende dag vandaag, want vandaag is het zadelexamen van de 7 nog overgebleven hengsten in het Centraal Onderzoek. 7 jonge hengsten die inmiddels bijna 40 dagen van hun 70 dagen test erop hebben zitten. Tijd dus voor een eerste officiële presentatie voor de hengstenkeuringscommissie, bestaande uit voorzitter Piet Bergsma, Corrie Terpstra, Rijer van Woudenberg en de verrichtingsjuryleden Herman Smit en Hergen van Hal. De hengsten en de Amazones zullen 1 voor 1 in de baan verschijnen en trainingsleider Koos Naber verzorgt de begeleiding. En met het noemen van het team rondom het Centraal Onderzoek mogen we ook de dierenarts niet vergeten, onder leiding van Astrid Bos van het dierenartsen Kleindijk. En niet te vergeten onze stalmanager Berber van de Veer, die ervoor zorgt dat de jonge heren het aan niets ontbreekt en dat ze er vandaag tip-top voor staan. U ziet inmiddels in de baan de eerste jonge hengst, dat is nummer 1, Gerben A.L. Een zoon van Nane 492 uit een sterpreferente merrie van Beert 411. De fokker is A. Leijendekker uit Witmarsum en eigenaar de heer J. Kleinstra uit Groningen. Gerben wordt voorgereden door Joyce. Hij komt uit stam 25, heeft een verwantschapspercentage van 18,6% en een stokmaat van 1,64 meter. A very warm welcome also for all our viewers from abroad. Thanks to the livestream, you can join us here in Exlo for the under-saddle assessment of 7 young stallions in the central examination. The stallions are about 40 days now in their 70-day test, and today they have their first official exam for the stallion inspection jury. Chairman Piet Bergsma, Corrie Terpstra, Rijer van Woudenberg and Herman Smit and Hergen van Hal. The stallions will be presented one by one for the jury. And training leader Koos Naber will coach the riders and the horses. And with mentioning this team, we can't forget the veterinarians Astrid Bos and our stable manager Berber van der Veer, who takes excellent care of our stallions. The first stallion you see is Gerben A.L. He's a son of Nane out of a star preferent dam from Beert. The breeder is A. Leijendekker uit Witmarsum and the owner is Kleinstra uit Groningen. His kinship is 18.6% and his mother line is line 25. His height at withers is 1.64.
Ja, dankjewel Joyce voor het presenteren van Gerben. De tweede hengste betreedt nu de ring, dat is nummer 14, Hinne B. Hinne B is een jonge zoon van Hette 481 uit een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. Gefokt door W. Bunt uit Holten en in eigendom van G.J. van Manen uit Ede. Hinne heeft een verwantschapspercentage van 18,6. Hij komt uit stam 117 en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Hinne wordt gereden door Stefanie. Succes. The second stallion here in the ring is Hinne B. He's a son out of Hette, out of a star double A mare from Alwin 469. He's bred by W. Bunt uit Holten and owned by G.J. van Manen uit Ede. His kinship is 18.6%. His mother line is line 117 and his height at the withers is 1.65.
Ja, en ook een applausje voor Stefanie en Hinne B. De presentatie van de 7 hengsten zullen wij achter elkaar laten zien. Daarna worden de eigenaren natuurlijk ingelicht over de resultaten. En op de website friesop.com zijn de resultaten dan vanmiddag ook beschikbaar. Zowel Hinne B. als ook Gerben, het eerste jonge hengst, waren 2 hengsten van 3-jarige leeftijd. Wij maken de baan nu vrij voor een 4-jarige hengst, Dirk van Oostenburg. Dirk is een zoon van Alwin uit een stermerrie van Norbert. Hij is gefokt en in eigendom door de familie De Hoek uit Drachtster Compagnie. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,8, komt uit stam 28 en heeft een hoogtemaat van 1,68. Now in the ring is Dirk van Oostenburg. He's a 4-year-old stallion from Alwin, out of a star mare from Norbert. His breeder and his owner is the family De Hoek uit Drachtster Compagnie. The kinship of Dirk is 18.8. He is from motherline 28 and his height at withers is 1.68. All 7 stallions will do the presentation this morning, and after that, the owners, of course, are informed first about the results, and then we will publish the results and all on the friso.com website.
Dat was de presentatie van Dirk van Oostenburg. U zag voorzitter Piet Bergsma al gebaren dat Dirk niet helemaal lekker loopt. Dus de dierenartsen gaan straks even naar kijken en dan hoort u de uitslag. This was the presentation of Dirk van Oostenburg. Our chairman, Piet Bergsma, asked for Dirk to end his presentation and that the veterinarians can take a look at him. Of course, we will communicate the results of that to you as soon as possible. Wij vervolgen het programma met nummer 23. Ja, hengst nummer 23 komt nu de baan in. Dat is Herre van Hielpen. En Herre is 3 jaar. Een zoon van Nane 492 uit een stamboek Merrie van Reinder 452. Herre is gefokt in eigendom familie de Vries Bakker uit Hinderlopen. Hij komt uit stam 15, heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en een stokmaat van 1,64. Now entering the ring is number 23, Herre van Hielpen. He's sired by Nane out of a herdbook mare Reinder 452. His breeder and owner is the family de Vries Bakker uit Hinderlopen. His kinship is 18.1%. He's from motherline 15 and his height at withers is 1.64.
Dankjewel Joyce voor de presentatie van Herre van Hielpen. En we vervolgen dadelijk het programma met nummer 34, Faust B. Maar niet voordat we de fokker-eigenaren van Herre van Hielpen nog even feliciteren. Hij is hier vandaag en verblijdt afgelopen woensdag, zo hebben we begrepen, met de geboorte van zoon Reitse. Dus die hoofdprijs hebben jullie alvast binnen. Hartelijk gefeliciteerd, Gerben en Klaske. Het was de presentation van Herre van Hielpen. And we wait for number 34. He's entering the ring now. That's a 4-year-old stallion, Faust B. He's a son of Maurits 437, out of a model AAA mother from Heidse. Faust is bred by BQ, mevrouw Van Dijk uit Doornspijk. And his owner is RJ Vos uit Wijk en Aalburg. Faust has a kinship of 18.3% and he's from motherline 115. His height at withers is 1.7. U ziet in de ring Faust B, een zoon van Maurits 437 uit een model AAA, moeder van Heidse 425. Faust is gefokt door BQ, mevrouw Van Dijk Doornspijk en in eigendom van R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Faust is 4 jaar, hij komt uit stam 115, heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,70 meter.
Ja, dankjewel Stefanie voor het voorstellen van Faust. P. De laatste twee hengsten van vanmorgen zijn beide 5-jarige hengsten. We beginnen bij nummer 43. Nummer 43, Brent Abe van Gallinga-Staten. Een zoon van Johannes uit de modelsportmerrie van Norbert. Gefokt door Johannes Oosterhaven uit Tjum en in eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Brent Abe komt uit stam 15, heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,70 meter. Stallion number 43 is Brent Abe van Gallinga-Staten. He is a 5-year-old stallion and son of Johannes 484, out of a model sport mare from Norbert. Brent Abe is bred bij Johannes Oosterhaven uit Tjum en owned bij de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. His kinship is 18.3%. He is from motherline 15 and his height at withers is 1.7. Brent Abe is being presented by Marit.
Dankjewel Marit voor het voorstellen van Brent Abe. En inmiddels zijn we toe aan hengst nummer 7 vanmorgen. De laatste alweer. En dat is nummer 42. Wederom een 5-jarige hengst. Aizo van Twillens. Aizo is een zoon van Heike 482 uit een ster AA merrie van Wielster 463. Aizo is gefokt door Hans Boersma en Willemke van der Bij en in eigendom van Stal Chardon en KCF Farms. Aizo heeft naast ster inmiddels zelf ook al een AAA achter zijn naam staan. Hij komt uit stam 8, heeft een verwantschapspercentage van 17,4% en is 1,7 meter hoog. In the ring now, Aizo van Twillens, also a 5-year-old stallion, sired by Heike out of a star AA mare from Wielster 463. Aizo is bred by the family Boersma van der Bij uit Bozem and he's owned by Stal Chardon and KCF Farms. Aizo has a kinship percentage of 17.4. He's out of motherline 8 and his height at withers is 1.7. Aizo is being presented by Joyce.
Dankjewel Joyce voor het voorstellen van ISO van Twillens. En met ISO is er ook een eind gekomen aan dit zadelexamen vanmorgen hier in Exlo. U zult begrijpen dat de juryleden nu eerst gaan praten met de eigenaren om de resultaten te bespreken. Hengsten die een positief advies krijgen zullen in het centraal onderzoek blijven. En dat betekent dat ze hun weg gaan vervolgen naar het volgende examen, het eindexamen, op zaterdag 16 november. Op die dag zullen wij ook weer... Sorry, het is zaterdag 13 november. Op 13 november zullen wij ook weer hier in Exlo zijn om via livestream verslag te doen van het laatste examen. Dank u wel voor het kijken en volg de website friso.com waar we de resultaten zullen publiceren vandaag. Thank you very much also for our friends from abroad for watching. Thank you very much for watching this saddle exam this morning. Of course, the judges are going to talk to the owners, and the results we will publish on friso.com. The stallions who get a positive advice will go on in a central examination, and we will see them at Saturday, 13 November, again in Exlo with live stream. We hope to see you there, and thank you very much for watching.